Piekenboer Tjep Jorritsma houdt 425.000 pieken op zijn bedrijf. Bij het opgroeien is het belangrijk dat de jonge hin genoeg lucht krijgen. En dat beschut wel dat de Frieske plompveehouder een flinke energierekken betalen moet. De aanroende jaren had Jorritsma daarom zocht naar een alternatief. Te jaren mijn bedrijf uit Ljout is onderzocht of de oude verlichting in de stallen ook vervangen worden kan door LED-verlichting. Mijn succes. We zijn lichten banen altijd. En daar kunnen wij ik wel eens een keer wat in verhoren zien of we daar wat besparen. En LED is een hele energiezuinige lamp. En de lichtspreiding is heel mooi. En de dimbaarheid van de lampen is heel mooi. Hij is heel goed regelbaar. En goed, een bijkomend voordeel, wat wij dus heel goed zien hebben, is dat de welzijn van de piek een heel eind vooruitgang is. De beesten die waren volle rustiger. De verspreiding is volle beter. Ze vielen hem beter. Hoe het gewoon zien. In Ljout weer de officiële presentatie van de nieuwe LED-stalverlichting. Maar als speciale gasten CDA-campagnevierders Joop Atsma en Tineke Skokker. Op uitnodiging van de LED Factory. Omdat het bedrijf denkt dat ze hiermee een belangrijk product in handen had voor de plompveehouderij. Met de verlichting kan namelijk 60 tot 80% aan energie besparen worden. De kiphouderij is natuurlijk een branche waar heel veel energie in bespaard kan worden. En vandaar dat we hebben gezegd, wij richten ons daarop. En dat is inmiddels 3 jaar onderzoek. En daaruit voortgekomen deze lamp. Ik denk dat er uit iedereen een beetje beschenken van wat deze lampen doet en wat er kan. Dat steeds meer piekenhouders toch wel overstappen op LED-verlichting.